Ik heb dus mijn hele leven geroepen, als ik 50 ben, dan ga ik ermee stoppen. Dan is het mooi geweest. En hoe dichter het bij komt, want het is volgend jaar, we proberen nog even. Ik kan het niet missen, joh. Nee, want je hebt nu een nieuwe single uit en dat wordt echt bijzonder goed opgepakt. Hij wordt gelukkig overal goed op. Ik schrik er zelfs een beetje van. Ik heb de single uitgebracht onder de noemer. Nou, dan blijf ik toch een beetje leuk bezig. Want ik kan het wereldje niet zo goed missen en de collega's. Ik kom uit de tijd van de vrije radio. De piratenzenders, de lokale omroepen. Nou, die zijn er dan gelukkig nog. Heb ik een aantal singles gemaakt. En daar heb ik mijn hele leven op geteerd. Ik heb wel de shows gedaan. 6 jaar Marianne Weber. Een aantal jaren Corrie Konings. Vader Abraham. Ik ben altijd aan het snabbelen geweest. Maar ik heb nooit niks meer solo uitgebracht. Nou, na wijs beraad en heel veel stimulans van anderen. Je moet weer eens iets doen. Kwam die single. Que sera sera. En ik schrik ervan hoe die opgepakt wordt. Dus ik moet nog zien of ik het allemaal ga redden. Que sera, wat zal zijn, dat moet zo zijn. Er is al zoveel ellende. En Nederlanders en Belgen zijn toe aan feest en gezelligheid. Daar laat je een artiest voor komen. Je laat een artiest komen in een zaal voor gezelligheid. Mooi zingen moet in de Schouwburg, maar bij mij moet de tent op zijn kop. En gelukkig lukt dat nog steeds. En zeker met Que sera.